Duizenden mensen kwamen dit weekend naar het Ljouwerter Jailbreak Festival. Het festival in de Blokhuispoorte wordt dit hier voor de tweede keer houden. En loopt tattoo-artiesten uit binnen- en buitenland. Oh, the whole thing is. I think it's gonna be. You are the artist. Hoe gaat het tot nu toe? Ontspannen. Ja, dit valt reuze mee. Ik dacht op voorhand dat het behoorlijk gevoeliger zou zijn dan met een machine tatoeëren. Maar dit is buitengewoon ontspannen. Dit valt heel erg mee. Het festival is tweelien ontstaan als reactie op de beurzen in het westen van het land. Het is een beetje uit onvrede van uzelf dat we een grote conventies werken hebben, wat je dik betalen moet, ben je een weekend kwijt, ben je de beurs leeg en een kater en je denkt wat ga ik nou eigenlijk aan houden persoonlijk. De collegialiteit is hier heen, als je even niks te doen hebt, omdat de sfeer goed is, ga je met collega's praten en dat is op die grote beurzen 4 te ziek. Wat laat je vandaag zetten? Een organisch hart, oldschool. En is het ook heel anders om hier een tatoeage te laten zetten als in een gewone shop? Ja, het is hier wel wat onrustiger, omdat iedereen in en uit loopt. Maar de sfeer is wel veel gezelliger. Een opvallende artiest die dit weekend in de Blokhuispoorte weer is Fries omutens Johannes Nota uit Boston. De Fries wennet en werkt al 8 jaar in de States als succesvol tatoeëerder. Maar hij is speciaal voor het festival weer even waarom in Friesland. Ja, toen rent om me bellen dat er zijn dat festival er weer. Ik zei, nou, daar ben ik bij. Ik mag altijd graag weer even Fries praten, want Fries kan ze net zo goed verstaan in Boston. Dus als ik dan weer om ben in Friesland en we zijn in de shop, ja, dan is het even lekker om weer Fries te praten. Dus dat vind ik altijd wel gezellig om daar even weer om te komen. De organisatie liet in het midden dat het festival een vervolg krijgt. Dat hing het onder oren af van de bestemming die de Blokhuispoorte in de toekomst krijgt.